Een hele goede morgen en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe vlog. Het is vandaag dinsdag. Ik heb gisteren stage gelopen en opgepast in de ochtend en in de middag stage gelopen. Dus vandaar heb ik de maandag niet meegepakt. Vandaag ben ik vrij, maar alsnog niet helemaal vrij. Ik heb vandaag een gesprek om mijn stage met mijn docent. Dus ik moet over een half uurtje alsnog weg naar mijn stage. En dan later vandaag moet ik ook weer oppassen. Want ja, ik wil natuurlijk ook nog gewoon lekker wat geld verdienen erbij. Dus dat. Dus eigenlijk is vandaag ook niet heel interessant. Want bij mijn stage film ik niet en bij het oppassen ook nooit. En verder ga ik vandaag dus niet echt wat doen. Maar ik dacht, ik begin wel gewoon. Want ja, moet toch ooit, weet je. En ik ben benieuwd wat ik voor de rest van de week ga doen. Donderdag ga ik waarschijnlijk met Bel afspreken. En in het weekend heb ik een surprise party van mijn oom. En daar blijft het denk ik wel bij. Dus ik ben benieuwd wat ik allemaal te filmen heb. Maar we shall see. Ik heb vandaag, vind ik, best wel een leuk herfstoutje aan. Ik weet niet of het echt een herfstoutfitje is. Ik vind van wel, maar ja, wat zegt dat? Lol, ik zie nu hier echt een stapel met allemaal was liggen. Wat mijn moeder heeft gewassen. Maar echt, dat is van Mees en dat is van mij. En daartussen ligt ook wat van Mees. Maar oké, ik heb deze hele grote trui aan van de Zara. En deze broek, leren broek van Naked. En ik vind het echt gewoon leuk. En ik ga mijn Dr. Martens eronder doen. Maar hartstikke leuk en aardig. Maar als ik vanmiddag oppas, ga ik me toch omkleden. Want dan doe ik gewoon een spijkerbroek met een normaal truitje aan, zeg maar. Wat gewoon chills is. En waarschijnlijk een shirtje. Want poeh, wat krijg je het warm als je die kinderen steeds... Tenminste, deze kinderen zijn nu 9 en 10. En ik heb eigenlijk alleen maar nu opgepast op kinderen van een paar maanden. En van 2 en 5. Dus het wordt wel heel anders. Maar ik vind het wel heel erg leuk. Want dan kan je echt wat meer met ze communiceren en doen. Want een kindje van een paar maanden, die kan natuurlijk niet praten. Maar ik heb het echt bloedheet nu. Ik ga met de auto, dus ik hoef gelukkig geen jas aan. Want hier overheen kan je echt geen jas aan. Ja, het weer ziet er best wel oké uit vandaag. Want met oppassen ga ik altijd op scooter. Dat is altijd ergens richting de stad. Ik heb bijvoorbeeld één adresje, dat is echt letterlijk een straat achter de PC. Nou ja, zoek jij daar maar een plekje. Plus lekker betalen. Dus ik ga altijd met scooter. En dan ben je er ook sneller. Want dan kan je overal een beetje langs. En alles met de auto sta je altijd in die drukte. Dus dat. Ik ga mijn laatste spulletje pakken. Even ontbijten. En dan ga ik er zo vandoor. Nou, even later. En ik ben weer thuis. Het stagegesprek was uiteindelijk niet doorgaan. Want de docent dacht dat ik op school een ding had. Maar dat had ik helemaal niet. Want ik loop de stage. En ja, ben ik daar voor niks heen gegaan. Toen dacht ik, ik ga even boodschap bij de Jumbo halen hier bij ons. Dus ik kom daar aan, super druk en alles. Er wordt allemaal verbouwd. Ik denk, wat is dat nou weer? Wordt die Jumbo verbouwd? Dat was ik helemaal vergeten. Dus toen stond ik daar voor niks. Dus toen ben ik naar de FOMAR gegaan. Kon ik die weg daar ook al niet in. Was heel erg, gingen ze ook, waren ze ook aan het bouwen. Dus toen moest ik omrijden. Toen was ik uiteindelijk, was het ook super druk met parkeerplek zoeken. Maar I made it. Dus toen heb ik, gember gehad voor Char. Bananen, want we gaan bananenpannenkoekjes zijn we aan het maken. Ik heb een verse jus gehaald en een lekker tappie. En wat framboosjes voor bij de pannenkoeken, want we hadden aardbeien. Dus zo is het looking nu. Dus ik ben benieuwd. Het ruikt in ieder geval heel erg lekker. En ik zou dus vanmiddag oppassen. Nou, vanochtend kreeg ik ineens te horen dat het niet meer nodig was. En nu heb ik me opgegeven voor een andere, maar ik heb daar nog geen antwoord op gekregen. Dus ik weet ook niet of dat doorgaat. Dus tot zover mijn goed geplande vrije dag. Ik heb deze jas weer uit de kast getrokken. Deze hebben we nu in 2-3 jaar of zo. Maar ik vind hem toch best wel leuk nog. Dit is van mijn char samen. Maar ik heb even gekeken voor jas. Aangezien ik dus nog moet oppassen bij een ander gezin. En ik moet... Ja, deze is toch van ons samen? Die is van mij hoor. Helemaal niet. Deze is niet van jou. Echt wel die paarse. Dat is zo niet waar. Ik heb voor 16 euro of zo bij de Berkeley. Die hebben we samen gekocht. Waar dan? Wanneer? Ja, bij de Bershka inderdaad. Maar dus, ik moet er bij een gezin oppassen. En diegene, die oudste, moet ook naar Hoekje. En dan zei hij van, ja, ik kan mijn fiets alleen. Dus waarschijnlijk moet op de fiets. Dus ik dacht tegen de regen, gewoon lekker warm. Weer deze. Dus ja, ik ga er wel lekker met de auto heen. Want het is super slecht weer. En ik weet niet hoe ik er met de scooter kom. Dus ik ga er nu vandoor. Goedemorgen. Kijk hoe lief Sammy middag. Hoe lief Sammy hier ligt, Scotty. Lekker in het zonnetje. En ik ben zo
verliefd op dit nog steeds. Bij Mees is het echt... Scotty, nee, laat Sammy met rust. Kijk zo. Oh, Scotty likt. Kom, Scott. Scotty, kom eens hier. Kom. Oh. Als het om Sammy gaat, luistert hij ook echt niet. Hij is helemaal verliefd op Sammy. Oké, maar dus. Dit hier, dat glazen. Dat is, nou, het is geen glas, het is dik plastic, zeg maar. Maar dat is meest vader zelf gemaakt. En het is zo mooi als je hier zo naar buiten komt lopen. En het zonnetje schijnt. En, nou, helemaal leuk. Ik ben dus bij Mees. Het is 1 uur ondertussen al. En we hebben nog niet zoveel gedaan. Nou ja, we zijn naar de supermarkt geweest. Scotty. Scotty in de tuin aan het chillen. En we hebben lekker ontbijt gehad. Ik heb net bananenpannenkoekjes gemaakt. Maar we gaan nu een broodje ei eten met tomaatsoep. We're hungry. Dus ja. En ik heb best wel een leuk outfitje aan. Maar de bedoeling is zeg maar dat ik dit als jurk draag wat hieronder zit. Maar het is best wel kort. En ik ja, dacht ik doe er gewoon even een broek onder. Dus ik heb nu deze leren broek hieronder. Ik weet niet of dit goed beeld is. De zon komt vanaf daar. Dus ik vind dat dit beter is. Dus blues met deze pants. Dit is allebei van Loki's. Deze broek is van Naked. Ik vind wel het hebben, maar ik moet er dus een foto mee maken voor Lovies, voor een samenwerking. Maar ik denk dat ik dat dan wel ga doen zonder die broek, dat ik het als jurk aan heb. Want ik heb nu ook cowboy boots aan. Maar ik ga die lange zo meteen aan doen, dus die komen tot hier of zo. Dus dat is dan wel prima. Dus dat. En ik ga vanmiddag foto's maken met Bel. Want ik heb Bel echt heel lang niet gezien. En ik had volgens mij al gezegd dat we waarschijnlijk donderdag gingen afspreken. Dus dat gaan we zo doen en we gaan ook een mukbang opnemen. Ik zal even denken wanneer deze vlog online komt. Staat die misschien online? Ik weet niet. Ik zal het er allemaal bij zetten. Dus ja, helemaal zin in. Het is super lekker weer. Nou ja, super lekker. Het, ja. Ja, het is echt lekker weer. Het is iets van 16 graden. De zon schijnt volop. Hele mooie blauwe lucht. Dus ik heb helemaal zin in vandaag. Ik ben vandaag dus vrij van stage. En ik hoef niet op te passen. Dus dat is al helemaal top. We zijn dus met Scotty aan het lopen. En meneer is helemaal door het dolle heen. Hij heeft helemaal naar zin. Zo lief. Hij is gewoon... Eens eentje helemaal aan het spelen en door het hoge gras aan het rennen als een soort konijn. Hij is zo lief. En het is echt, nou sorry, ik geniet gewoon van dit weer. En dan komt hij aangereisd. Oei. Zo lief. Ja, ik geniet. J'ai arrivé met Bel. Bij J'ai arrivé. Kijk eens. Ja, lukt ie? Heerlijk meid. Wij zijn hier bij de garage bij de rij, want we hebben wat foto's gemaakt. Ik in dit outfitje. Dat is net wat ik zei, die broek aan. Ah, wat een wind. Maar die heb ik toch uitgedaan voor de foto. Dus dit is het. Het is hier echt ijskoud, vind ik. Oké. Okay. Kijk, dan moet deze erbij. Het ziet er echt niet uit. Jij pleurt ook gewoon je camera op de grond. Nee, het ligt. Ja. Kijk, kun je dit doen? Oh, dit moet ik doen. Ik vind het zo vervelend ook als ik een... extra video opnemen, dan vergeet je gewoon te filmen. Bel je hem ook. Ja? Zet je hem nooit hier neer dat je gaat vloggen? Tijdens het rijden. Heb je dat wel eens gedaan? Nee, want ten eerste je ziet ik heb het ook nog nooit gezien in jouw vlog. Nee, maar dat komt omdat... Ja, wat heb ik te vertellen tijdens het rijden? Dat is een oh, ik zou lekker er tegenaan lullen. Ja, maar weet je wat het ook is? Hij gaat sowieso vallen. Bij de eerste beste bocht. Kom in. Hoe doen ze dat altijd dan? Nee, echte vloggers, die hebben hier zo'n matje liggen. Nee, echt? Ja, zo'n anti-slipmatje. Oh, dat wist ik niet. Kijk, daar gaat hij al. Ik start alleen een motor. Beetje, ik hou me vast. Net zoals Jade bij Gio. Oh my god. Ja, dat, ik vind dat ook... bij vloggers zie je heel vaak dat andere mensen... Dat is mijn auto vies. Zal ik je zo gaan filmen? Praat. Nee, dat vind ik heel hard. Ik vind het zo raar. Ik snap niet hoe mensen dat fijn vinden. Ik ook niet. Oh, ik had laatst... We kunnen mijn auto schoonmaken. Maar waar? Binnenin? Nee, ik wil niet. Ik ben nog nooit door de wasstraat geweest. Oh, we gaan in de wasstraat. Waar is nieuwe, dan? Nieuwe titel van de vlog. Van de vlog. Oh my god, voor de eerste keer in de wasstraat. Ja, ik weet waar die zit. Waar dan? Zeg maar bij ROC. Oh, bij Airport. De show. Ja. Gaan we dit doen? Maar volgens mij heb ik hier... Ik ben niet verantwoordelijk voor deze auto, dus... Gaan we dit? Ik weet niet. Nee, we doen dan weer het. Wil je met de hand? Ja, we kunnen wel schoon spuiten, maar dan zie je... Dat, ja, weet niet. Dan blijf ik echt in de auto. Ik weet niet. Zullen we het doen of niet? Ik weet niet of ik er zin in heb, eigenlijk.
Ja, het is niet mijn auto, dus... Nee, ben je jou. Kijk hoe vies... Oh, het moet. Kijk even hoe vies mijn achternaam is. Dus je kan er niet iets doorheen zien, joh. Dit gaan we doen of niet? Jij mag kiezen. Nee? Nee. Goed, man. Je moet het dan nog weggooien. We gaan het even weggooien. Zal ik hem stoppen? Doe maar stoppen. Dat is ook zo interessant. Maar... Ja, ik kan dit niet, hè. Hallo. Je gaat tegen wie? Oh, ik zat al op vlog te letten. Ik denk al tegen wie zeg jij hallo? Druk net. Wacht, ik ga achteruit. Oké, okay, we moeten eruit. Dit is zo typisch. Kijk of hij nu wel goed gaat. Ja! Duimpje omhoog. Als alles in de prullenbak gooien, jongens. Alles is niet goed voor meer. Hola, het is vandaag zaterdag. Ja, ik heb vandaag weer stage gelopen. En nu heb ik me omgekleed. Ik heb dit aan. Je ziet het niet echt. Het is een kort broekje met een panty. Ik ga zo meteen mijn cowboy boots die hoog aan doen. We hebben een surprise party van mijn oom. Die wordt 50. Dus daar gaan we zo meteen heen. Ik heb echt, vind ik zelf, heel leuke oorbellen in van... Lovies, ja. Ik zal het even zo laten zien. How cute. Ik vind het helemaal leuk. Dus, ja, mijn oom komt zeg maar op de locatie om 8:30 aan. Dus wij moeten er allemaal rond 8:00 zijn, iets eerder. Mijn ouders zijn er al, want die gingen de voetbal kijken met mijn opa en oma. Dus Mees en ik gaan ook gewoon al die kant op. Charlie komt ook. Ik heb Charlie ook echt al de hele week van niet gezien. Dus ja, maar Charlie en ik lopen allebei stage. En ja, we hebben allebei gewoon een beetje tijden om elkaar heen en alles. En Joey en Nicky komen ook gezellig. En Mees en ik gaan er dus ook heen. Dus ik zal zo meteen wel wat filmen. Het is de laat om te praten zijn. Houden van haren dozen, met vuur en banen. Lussen en tranen, hoe leuk nog kunnen we samen. Als we niet tellen, ik moet er aan de vuur. Oh, wat een sera. Signorina, geef me de knap. Nou. Hey, yo. Ja? Hey. Doei, doei. Yo, later. Hallo, ik moet rijden hoor. Hij heeft gedronken. Ja. Oké. Okay. Ja. Doeg. Later. Love you. Love you. Nou, wij gaan dus nu net weg bij de eersteling. Alles moet natuurlijk om 12 uur dicht. Dus, je bent op deze wereld. Ga je goed? Dus zo, je moet het toch. Ik rijd dus naar huis, want ik heb natuurlijk niet op. Ze heeft kapot veel. Ze wil nu een beetje gaan liegen voor de camera, maar. Je bent zo grappig. Glazen wijn in totaal. Je ziet ook echt helemaal niks. Nee, ik heb niks gedronken, Mees wel. Merk je wel. Dank je wel. Dus ja, we gaan er nu vandoor. Naar Mees. En dat is echt gelukkig maar 5 minuten hier vandaan. Ja, Mees heeft nog honger, die wil nog een vreten. Ik wil gewoon slapen. Moet ik even mijn hondje uitlaten, mijn schatje in mijn baby. Oh ja, moet een Scottie nog uitlaten, schatje, die druk te maken. Deze auto staat er de hele tijd over. Ja, deze auto staat sinds bij... Meest niet aan zitten. Schatje, let maar op, ik kan die deur niet voor je openen. Let maar op. Meest doet nu gewoon een vreemde auto deur open. Ja. Ik voel me heel aas, hoor. Ja, maar dit is het begin van de avond. Hoe laat waren we hier? Ja, oké, okay, we waren hier om 7:30 en ja, de auto licht staat al de hele tijd aan. De auto is gewoon leeg, hè? Ja, dat snap ik, maar het licht gaat nu ook niet uit, hoor. Maar het was echt gezellig, hè Mees? Very gezellig. Very gezellig. Very gezellig. Nog Loisje een keer rijden, want dat doet ze nooit als ik er ben. Ik laat Mees altijd rijden. Jij hebt wel echt die goede camera's erin. Kijk, hoppa, lichtje aan. Lichtje aan. Kijk eens. Radiootje uit. Radiootje uit. Ik ben de vlog ik heb over. Wel wat gefilmd volgens mij vanavond. Het was wel echt gezellig. Echt gezellig. Mees, echt jongen. Nu gaan we even observeren hoe jij deze auto bestuurt.
perfect. Hoppa, wat doe je nou in zijn achteruit? Ja, maar... Het gaat niet heel lekker, nee. Zie je? Koppeling in. Ja, Mees, ik weet... Hallo, ga jij me nu niet vertellen hoe mijn auto werkt, maar mijn auto loopt pas. In de auto. Moet ik eens proberen? Hij zit er al in. Oké. Okay. En anders niks. Waarom is dit beslagen? Dat is nooit beslagen. Dit is beslagen, dit is nooit beslagen. Je hebt zo'n strandjoekel, echt waar. Auto op slot. Zie je? Zie je wat ze doet? De auto op slot voor de vreemden komen. Ze kijkt een beetje angstig. Nou, ik zie echt helemaal niks. Ho, wat is niet veilig. Ze ziet helemaal niks. De auto staat nog steeds aan. Het ligt hier in de Ford Ka. Eersteling. Strandjoekel. In zijn achteruit. Ja, ik zie echt... Kijk uit, schatje. Even serieus. Nee, doe eens even normaal. Je bent zo vervelend. Maar je ziet ook niet heel veel met het licht. Oh. Kijk eens. Waar ging je stoel? Doe jij nou? Wat doe jij nou? Doe jij nou? Oh my love, ga niet meer moe. Jezus, Mees. Als ik met jou... Hoe voel ik jou op? Wil je dat even vertellen? Valt best wel mee. Vertel dat maar even. Ik weet niet, zes glazen of zo. Het valt best wel mee. Eén fles wijn en je uppie. Nooit. Zes dit nummer. Is dit één nummer. Fles wijn. Hoor dit even. Even 10 seconden lang. Aan de maar vader. Sorry for life, to will remember. Mother told me when I just was a child. Geluid gaat uit, want weet je wat er gaande is? Als je moet file parkeren. Waar ik echt pro in ben, dan moet je er wel voorbij zeggen. Let maar op. Zij is echt professioneel, zij kan beter file parkeren. Oh, maar ik zie niet in mijn spiegel. Zij kan file parkeren beter dan ik kan. Ik heb gewoon een keer deze auto geparkeerd en het lukte 3 keer niet. Nee. Er is gewoon godverdomme nog iemand wakker. Ik dacht dat je ging zeggen, ik heb een keer deze auto geparkeerd en dat ik de handrem er niet op gedaan. Ja, dat is ook even een verhaal wat ik moet vertellen. Godverdomme, het lukt gewoon in 1 keer. Dit is niet normaal. Zeg toch, ik ben pro. Dit is niet normaal. Maar even een verhaal tussendoor. Ik was bij Lois thuis en ik reed even in die auto en we hadden Charlie opgehaald van het werk. Ik weet niet, van een stage. In ieder geval is bij VT wonen, dat is haar stage op dit moment. Ja. Maar dus ik rijd die auto en ik zit er bij haar op de oprit en de oprit loopt een beetje schuin. Dus eindstand, ik zet die auto gewoon niet op die handrem. Dus ik kom de buurvrouw aanbellen en die zegt... Mag ik even, want er staat ook helemaal niet schuin. Wacht even, laat mij dan, want ik ben mijn verhaal aan het vertellen. Ja, maar jij kan niet met die camera omgaan. Kijk hoe je vasthoudt. Dus ik heb die auto neergezet en ik heb hem op die handrem gezet, maar hij was niet ver genoeg. Maar dus eindstand, ik zet die auto neer op die oprit en die oprit loopt schuin. En ik kom de buurvrouw aanbellen en die zegt, is het jullie auto? Dus Lois en Charlie die gaan kijken, die gaan ik helemaal piste stuk. In broek, ik piste in mijn broek. En Charlie zat te denken van, wat is dit nou? Hij staat er gewoon goed. Hij stond midden op de weg. Hij stond midden op de weg, gewoon verticaal. Dus ik zit te kijken, ik denk, what the fuck, ouwe? Ik ben gewoon die handrem vergeten. Ja, het maar was Lois echt... gewoon de auto uit, terwijl ik mijn verhaal aan het lullen ben, maar het is helemaal niet erg. Het was echt heel grappig, maar kijk even hoe strak ik hem heb gekeerd. Zie je het? Ik ben gewoon pro hier. Maar... Het regent, dus ik ga mijn camera nu stoppen. Goedemiddag. Het is ondertussen alweer 5 uur. 4:30. En meestal heb ik vandaag helemaal niks gedaan. We hebben lekker de hele dag in bed gelegen en een film gekeken. Zoals je misschien ziet is het heel slecht weer. Het regent al de hele dag. En het begint ook al echt donker te worden. Het is 4:30. Maar vandaag is natuurlijk teruggegaan. Terug, ja. Dus ja, Macy moet aan school nog, dus ik ga naar huis en ik eet gewoon lekker thuis, ik slaap thuis en ja. Ik zal nog even voor Macy door, Macy is met de hond lopen, dus ik kom mij zo meteen nog een kus brengen. En dan ga ik richting huis, dus ik ga even lekker wat muziekjes in de wachtrij zetten. En al begint het steeds harder te regenen. Vreselijk, maar heerlijk weer om de hele dag binnen te zitten. Ik ga eens met een lekker kopje thee doen. En mama die heeft snert gemaakt. Oh, daar heb ik trek in.